leuk feest. Dat vind ik wel heel leuk. Het is elke keer wel hetzelfde. Ja, soms dan is het ja, mij wel badzout zoals ik kom, maar ik vind de rest wel heel leuk. Ja. Ja, dat is heel mooi. Ja. Dankje. Kunnen we straks praten en dan komt het op televisie. Hallo dames en heren. Gebben is Gebben Rodda. Gebben is de geweldigste DJ van de hele wereld, hè? Maar hoe het feest praten? Kom dan echt op de feest. Nee, moet Frysk praten. Het gaat vandaag net goed op het feest. Alles gaat fout. Nee, hij maakt het een feest te goed. Grapje. Het is hartstikke leuk. Dus niet. Ja, natuurlijk is het wel leuk. En nu moet je niks doen. We moeten even afsluiten. Kijk de zin. Steenwachtje. Ja, heel mooi. Dus je komt op feest, maar hoi, ik ben Gemma. Nee, maar hier is